Het is een mixed feeling, zoals we zaten zeggen. Aan de ene kant ben je ongelooflijk blij dat je deze boppenslag maakt. Maar aan de andere kant is het ook iets van, je amputeert ook iets. Je bent ook iets kwijt. En ik heb na Orune 8 jaar een speciale baan opgebouwd met de Friezen, met het Fries bestuur, met de Friese gemeenten, met de Friese maatschappelijke organisaties. En ik heb me hier altijd tegen welkom veel. Jorritsma zei een periode nog dat hij zijn ambtsperiode om 2020 afmeidje zoe. Maar deze kans kon er net lezen litten. Het is een kans die net elke dag langskomt. En mijn wortels, succes, die liggen toch wel een beetje in Brabant in bijzonder. Of in algemeen niet, en in Eindhoven in bijzonder. Het is de vierde stad van Nederland. Het is de meest slimme regio in Europa. Het is een internationaal bedrijfsleven. Universiteit, metropoolregio, regioburgemeester. Kortom, alle facetten die in het Iepenbier bestuur binnen, die komen daar bij elkaar. Het vertrek kwam in het provinciehuis als een grote verrassing. De keuze wie, gaan we nou luidje en applaudisseren of een traan litten. Maar waar het eerste dienen en direct gefeliciteerd en lokwenske zijn. Just de Jong waard de benaming in de Rier van Eindhoven bekendmaken. Ze binnen wiers met Jorritsma. Met deze kandidaat krijgt Eindhoven een breed georiënteerde en enthousiaste burgemeester die uitstekend in staat is Brainport Next Generation verder te ontwikkelen en die zich maximaal wil inzetten voor Eindhoven en de metropoolregio. Jorritsma wordt eind september geïnstalleerd in Eindhoven. Ja, het jou van commissaris naar burgemeester, en dat is wel heel bijzonder. Schelte Partijn had het ooit een keer die wie van commissaris van Zuid-Holland is, die burgemeester van Amsterdam. Ja, Amsterdam wie niet vakant, dus daar heb ik dan net op solliciteren. Dus ik ben er tegen wie is mij. Intussen wordt er druk gespeculeerd over de opvolging. Arno Brok, burgemeester van Dordrecht en oud-wethouder van Ljouwert, wordt neemt. Op Facebook is een actiepagina maken om Brok naar Friesland te heljen. Brok zelf wil geen commentaar aan.